Het is natuurlijk niet niks als je na jaren besluit om je boerenbedrijf op te doeken. Maar dat is precies wat Mark en Annette uit Heukelum hebben gedaan. En voor de varkenshouderij kwam een pluktuin in de plaats. Dat bestond van varkensboeren leed nog niet zo lang achter ons. Nee, dat ligt nog niet zo heel lang achter ons. Dat ligt nou denk ik een jaar dat we gaan varkens hebben, ja. Ja, eigenlijk wou je nog 10 jaar langer doorgaan. Ja, dat was wel de instelling. Zeker. Ja. Ja. Maar toen kwam er een trein langs. Er kwam er een trein langs, ja. Die heette uitkoopregeling. Ja, die heet de uitkoopregeling. En ga je kijken of je een kaartje kreeg, wat een kaartje kost. En uiteindelijk hebben we dat kaartje gekocht. En hoe is het nou? Zonder boerenbedrijf en met een pluktuin? Een goede keuze geweest. Ja, ik denk wel eens af en toe, heb ik er een tijd van afgehaald af en toe. Nou is het eigenlijk de bedoeling in een pluktuin dat mensen zelf plukken, hè? Ja. Maar ik moet hier een verrassingsboeketje eigenlijk hebben, dus dat ik zelf ook verrast weer. Gewoon een gemengd van alles en nog wat wild boeketje. Ja, ja. Je houdt wel van wilde boeketjes. Ik ben wel van wilde boeketjes, ja. Gaan we dat doen? Oké. Is dat iets wat in opkomst is, de pluktuin? Ja, ik denk het wel. Voor veel mensen is dit ook wel een belevenis. We zijn hier toch wel vaak een half uur tot een uur rond aan het lopen en ook mee aan het genieten van alle bloemen die wij er neergezet hebben. Wat zijn nou de leukste dingen die je terugkrijgt van mensen die hier komen plukken? Het mooiste, de glimlach op het gezicht. Mensen hebben goede zin als ze hier komen en ze hebben nog betere zin als ze gaan. Dus ja, daar worden ze zelf vrolijk van. Een boerderij inruilen voor een pluktuin. Wat betekent dat voor jullie financieel? Van de pluktuin kunnen we in ieder geval, daar kunnen we niet van leven. In ieder geval niet van rondkomen. Dat is een mooie aanvulling. En van het varkensbedrijf hebben we natuurlijk een zakcentje metgekregen waar we de komende jaren in ieder geval wel wat op kunnen teren. En ja, ik ga verder oriënteren wat mijn toekomst gaat brengen. Als dit 10 jaar eerder gebeurd was, toen de arbeidsmarkt eigenlijk helemaal andersom was, dan weet ik niet of ik het gedaan had. Ik zeg niet op iedere hoek van de straat gaan werken, maar er is vraag genoeg. 10, 15 jaar terug, ja, toen zaten we in de crisis, dus ja, dat weet ik niet. Dan had ik het denk ik niet gedaan. Je leert allerlei mensen kennen en ieder mens heeft weer een ander verhaal. Dus ja, de verhalen komen naar mij toe. We hoeven er niet voor op pad, Bas. Oh, ja ja. Nou, ik denk dat je hier wel met thuis mag komen, of niet? Ik weet het wel zeker.